We zitten in Schotland, in Edinburgh, op een hele mooie camping, Moreton Hall Caravan Park. We gaan vandaag weer de stad in. Eerst met lijn 11 naar het centrum en vanaf daar met de hop-on, hop-off bus de stad verkennen. Die rijdt de hele stad door en bij elke stop mag je uit en instappen. En wij zijn van plan om bij halte 12 uit te stappen voor een flinke wandeling omhoog. We zitten aan de red bus, de hop-on, hop-off bus. Netjes aansluiten in de queue, denk aan dat je niet voorgaat. En voor de rest, we gaan een mooie tocht maken, denk ik. Het busstation is bij de Princes Street, vlak bij het Scott Monument, genoemd naar de schrijver Sir Walter Scott. En op elk plein staat wel iemand een show op te voeren, of op een andere manier wat geld te verdienen. Daarachter zie je het Edinburgh Castle, waar we gisteren nog van de tattoo zaten te genieten. We zijn uitgestapt uit de bus en we gaan naar een uitzichtpunt. Dat heet St. Arthur's Seat. En het is hoog, kun je de zee zien, kun je van alles zien. Dus ik ben heel benieuwd. Het ziet er wel heel indrukwekkend mooi uit. Ja. Het is 3:30 geweest, we gaan naar boven. Die heuvel was vroeger een vulkaan. Maar hij is niet actief, gelukkig maar. En Komoot is weer mijn gids. Het wordt steeds steiler en steeds moeilijker. Tenminste, voor mij. Prachtig, hè? Ja. Ja, heel mooi. Maar ook pittig. Pittig, ik heb helemaal geen conditie. Heel langzaam. Ja. Er ligt een cruiseschip hè, daarvoor. Ja. Het is nog een klein stukje omhoog, maar dat doet Tony alleen. Ik vind het wel goed zo. Ja, zeg maar, ik ben gewoon een watje. Het moet wel heel erg prachtig mooi zijn. Ja, mooi. Oh, ja, geweldig. We lopen weer naar beneden. Ja, het gaat allemaal niet soepel hoor. Ik voel me ook echt een hark. Maar één troost, helemaal beneden, daar staat een ijskookkarretje. Heb jij een Oreo tub met boomstammetje? Laat eens kijken. Ik kan het hier gewoon allemaal met een taart Ja. betalen, hè? Lekker man, lekker veel. Smaakt die? Hé jongen. Voor het eerst weer in de camper eten, hè? Voor het eerst weer in de camper eten. Tenminste avondeten.
mooie muziek erop. Heerlijk eten. Glaasje wijn erbij. Het is wel laat. 8:45. Het was een hele... Ja, de tijd gaat snel. Maar dat was een mooie dag. Nou, als je goed kijkt hier, dan zie je dat iedereen is weg. Vandaag hebben we een vrije dag. Er waren wat tips stonden er in onze tripplans. Je kon overal nog heen met je eigen camper. Maar wij hebben besloten om hier te blijven, want we moeten boodschappen doen. Dat hebben we net gedaan. Het was wel 5 kilometer lopen zo ongeveer. En we kwamen eerst bij de verkeerde supermarkt uit. Dat was een heel klein sparretje. Maar een hele vriendelijke meneer die zei, je moet nog even iets verder lopen en dan kom je bij een Tesco. Nou, en die Tesco, dat was een best een grote winkel. Eieren, vlees, groentes, alles hebben we daar gekocht. Hele vriendelijke mensen. En nou weer terug. Zometeen dan heb ik ook even de tijd om met een drone te oefenen. Want we hebben een geleende drone hebben we bij ons. Je moet even uitkijken, Tom. Want hij rijdt je totaal plat. Die drone is niet van ons, maar die is van onze schoonzoon en die gaan we even testen. Ik heb nog nooit gevlogen, dus we gaan het zien of dat werkt. Maar eerst even een bakje koffie. Die drone die kreeg ik niet goed ingeschakeld. Zou misschien aan de accu kunnen liggen. Ik kreeg nog hulp van Ger, onze reisgenoot, maar samen kwamen we er niet uit. Helaas. Wat ben jij aan het doen? Temmetje, wat ben je aan het doen? Ja, onze ruitenspoor die deed het ook niet. Is dat het tekentje? Ja. Ja? En dan moet dat lukken. Dit is een aardig wiebelzakje dit, dus dat werkte niet. Dus ik heb een gaatje in een oud flesje geprikt. Ja, heel erg. En kijken dat het werkt, hè? Grote truc, erop. Hey! Hij doet. Het hoort als inlap. Na 4 nachten op deze camping bij Edinburgh gaan we vertrekken. Verder naar het noorden van Schotland. Daar in de verte dan zien we een brug over de monding van de rivier Forth. Maar eigenlijk zijn er 3 bruggen. Dit is de oudste, een spoorbrug uit 1890. En hier komt een iets modernere uit 1964, maar dat is nu alleen nog maar voor wandelaars, fietsers en openbaar vervoer. En daarachter, daar is de brug waar we nu overheen rijden. 4 baans en geopend in 2017. De wegen worden smaller en het gaat omhoog. De Schotse hooglanden. We rijden richting Queensview bij het stadje Pitlochry. De Britse Queen, koningin Victoria, was hier in 1866 en ten ontour nu ook. We worden begroet door een dronezakspeler, Queensview Center of zoiets. En het uitzicht is inderdaad prachtig. Dit meer heet Loch Tummel. De reisleiding gaf als tip om ook Blair Castle te gaan bezoeken. We zijn lid geworden van Historic Scotland en dan zou je een heleboel kastelen gratis kunnen bezoeken. Maar helaas, deze hoort daar niet bij. Vertel maar, jong. We komen er wel in. Ja. 15, 16 pond of zo kon je door de tuinen wandelen. En ons pasje was daar ook niet geldig. Nee, jammer. Dus, het was een ramp. Maar de omgeving is wel mooi. Hè? Dat is wel heel lekker. Nou, op naar de koffie.
We zitten hier in een skigebied. En waar we nu gaan staan, dat is op een hoogte van 650 meter. De skilift, die is buiten gebruik. En hier zien we onze groepsgenoten voorbij rijden. Volgens mij zijn dit Wim en Nettie. En dit zijn Petra en Ton. En dan zitten we hier op onze nieuwe locatie. Braemar Caravan Park. Hier komen we bij de 3 bruggen. Die steken we over en dan gaat het richting de Schotse Hooglanden. Hier hebben we die. Hier heb je het uitzichtspunt, Queen View. En dan gaan we daarna nog verder naar het noorden, naar onze bestemming. De camping ligt aan de zuidkant van het stadje Braemar. Daar waar je hier de pijl ziet. En aan de rechterkant, daar ligt een heel groot bos. En dan kun je prachtig mooi wandelen. En dat gaan we vandaag ook doen. Bloeiende heide. Een heel groot insectenhotel. Een vogelkijkhut. De vogeltjes zijn net gevoerd, dat gebeurt 1 keer per dag. Nou ja, vogels. Klaterende beekjes. Behoorlijke hoogteverschillen. Bordjes met een duidelijke uitleg. Wat stelt het allemaal voor? Na het bos lopen we nog even kort naar het stadje. En wat opvalt, dat is alles is hier hartstikke schoon. Heel goed aangeveegd. De volgende dag rijden we verder naar het noorden. Over hele smalle weggetjes, hele smalle single tracks met passeerhavens. Maak je bos maar nat.